Dat de moor uit de 18e eeuw zijn beste tiert hoorn had, dat is wel duidelijk. En dus is de ondernemer deze week begonnen met het aanbreken van de ringmoorden om de protestantse kerken heen. De hele moorden van 210 meter wordt in pad nabrutsen en daarna weer opbouwd op een nieuwe fundering. Maar zo vier is het nog lang net. Ik schrik ervan als je ziet wat er moet gebeuren. Maar nogmaals, het is meerdere malen geprobeerd om het op een snelle manier te doen. En dat is oplappen. Zegt, zo werkt het niet. Met adviezen die daarover gegeven zijn door de mensen die er verstand van hebben, opnieuw optrekken. Nou ja, het is natuurlijk een eenheid met het kerkengebouw wat hier zorgen en die bjemmenkransen eromheen. En ja, die vroeger een afscherming van de begraafplaats. Ja, hebben we het nou als zodanig hebben gebruikt. Maar het geheel is wel een monument en daar jet hij ik bij. Dus cultuurhistorisch is hij zeer waardevol. En dat is ook de reden waarom het zoveel geld om besteed wordt om het te restaureren. De hele restauratie wordt begeleid door de stichting Behoud Kerkelijke Gebouwen. Voor de ondernemer is het een hele klus, want een grutpad is handwerk. Ze moeten alle stenen skinbeekt worden en stikken en worden vervangen. Het is de bedoeling dat alles wat bruikbaar is, dat het weer gebruikt wordt. Maar het is niet daar ergens in de muur waar hij ook zat. Wat wel in ieder geval precies weer terugkomt, is dus dat de knikken, de slagen, de plaats van de beren, dat die allemaal op de originele plek terugkomen. Net alleen de moorden wordt opknapt. Er komt er weer een poortgebouw bij de ingang. De kust te zien is op deze tekening uit begin 1900. Het was zichtbaar dat het de poort van deze tijd is. Dat kun je in bepaalde detaillering vinden. Er komt ook een iertal in te staan, een wienvaantie. En in een steen komt de denksteen in. Dus dat is eigenlijk wel duidelijk, want ja, je maakt waarschijnlijk naar de reconstructie natuurlijk. De hele renovatie moet heel wat takomier kleer wezen.